Leuk dat jullie weer kijken naar de derde aflevering van Joep en Sjors maken. Ik ben Joep. En ik ben Sjors. En wij gaan vandaag weer met Scratch aan de slag. Zoals jullie nog wel weten, hebben we vorige week zijn we verder gegaan met onze adventure game. Met onze point-and-click game, hè, waarbij je door op de muis te klikken je poppetje kan besturen en allerlei dingen kan laten gebeuren. Vandaag willen we daar nog een keer mee aan de slag gaan. En dan gaan we het spel nog verder uitbreiden. En dan wordt het denk ik misschien de laatste keer Scratch voorlopig. En dan gaan we volgende keer eens met een ander programma aan de slag. En dan gaan we later vast nog wel een keer door met Scratch. Maar we gaan denk ik vandaag voor de laatste keer echt met Scratch aan de slag. We willen het vandaag eigenlijk een beetje met jullie hebben over, echt, over hoe je nou echt een game designt. Dus niet alleen het programmeren met de code, maar ook waar je allemaal over na moet denken. Hoe je bijvoorbeeld een goed gameverhaal bedenkt. En hoe je game mechanics, dus eigenlijk de regels van een spel, precies het beste kan erin kan verwerken. Dat zijn eigenlijk dingen waar we het over willen hebben. En verder willen we eigenlijk gewoon verder gaan werken aan het spel in de tussentijd. Ja, en we zitten eigenlijk weer terug in onze beginkamer, hè, waar we eigenlijk elke week opnieuw weer terechtkomen. Ja. En dan gaan we, vanaf daar gaan we eigenlijk gelijk weer door. Ja, er zijn eigenlijk, vorige keer hebben we best wel veel toegevoegd qua achtergronden en gebeurtenissen in het spel, zoals de buurman en het gesprek en zo. En we hadden inderdaad de vorige aflevering ook een beetje beloofd om stil te gaan staan bij het verhaal. Van wat is nu eigenlijk het doel van het spel, waarom speel je dit? Dat is natuurlijk allemaal wel belangrijk om te weten. Ja. Moet ook allemaal een beetje ingevuld worden. En het leek me ook goed om inderdaad bij dat begin te beginnen, bij die woonkamer. Ja. En even kijken of ons iets opvalt wat wij misschien wij met z'n tweeën al automatisch hebben gedaan. Maar wat wel leuk is om uit te lichten en toe te lichten, een beetje te vertellen waarom het zo gemaakt is. Ja. Dus het leek me gewoon leuk om een beetje stap voor stap weer door de game heen te gaan die we tot nu toe hebben. Ja. En ja, richting het einde gaan we natuurlijk altijd ook nieuwe dingen toevoegen, dus dat zit er ook in. Ja. En we beginnen eigenlijk weer in die kamer. En daar hebben we eigenlijk aan het begin hebben we al meteen wat dingen erin geprogrammeerd toen. Die eigenlijk helemaal niks ja. echt doen. Maar die gewoon een beetje voor de sier lijken. Zoals bijvoorbeeld dat je met je muis, met een mouse over. Met je muis over de lamp kan gaan. En dat dan die lamp in één keer bijvoorbeeld licht geeft. Terwijl je daar verder eigenlijk niks mee kan. Dat lijkt gewoon een soort leuk extraatje. Maar dat soort dingen zitten er eigenlijk al in met een doel wel. Ja. En zo hebben we ook. Zijn inderdaad ook. Naast de lamp hebben we ook de jas op de kapstok en de deur naar buiten. En we hebben het ook wel een beetje besproken van wat ons leuk leek om te doen, is om een game mechanic te introduceren. Hè? Een mechaniek in het spel. En ja, wat is nou precies een game mechanic? Is misschien ook leuk om toe te lichten. Mm-hmm. Het is natuurlijk, mechaniek zegt het al, van het is iets wat werkt, wat mechanisch is en wat je misschien ook moet programmeren. Zo hebben we in aflevering 1 al meteen stilgestaan bij hoe je zelf iets kan maken. Bijvoorbeeld hoe de deur open kan gaan of hoe je jasje kan oppakken. Dat soort dingen. En elke game heeft natuurlijk zijn eigen mechanieken of game mechanics waarmee je aan de slag gaat. Zo heb je bijvoorbeeld het beste voorbeeld is misschien Mario. Dat het hele spel draait eigenlijk om rennen en springen. Oh ja. In die zin een soort hindernisbaan waar timing heel belangrijk is. Wanneer je precies een grote sprong maakt of kleine sprongetjes achter elkaar, dat soort dingen. Maar je kan natuurlijk ook alles doen met springen inderdaad. Zowel over dingen heen springen als op vijanden springen. Eigenlijk alles werkt met springen inderdaad. Ja, inderdaad. En dat is eigenlijk de basis van heel Mario. Dus met dat springen kun je inderdaad munten verzamelen. Kun je over ravijnen, kun je inderdaad hindernissen halen, vijanden verslaan, dat soort dingen. En ja, Fortnite is een heel populair spel nu. Dus daar is de mechanic dan schieten. He, dus ja. je dingen schiet. En ze hebben trouwens ook een bouwmechanic volgens mij. Ja, het is bouwen en schieten inderdaad. De twee belangrijkste mechanics van Fortnite. Ja, dus ja. dat is ook wel interessant. Heel lang had je allemaal schietspellen in 3D waar je dan alleen maar moest schieten. Een soort paintballen op elkaar of zo. Maar bij Fortnite is het dan een beetje ook nieuw dat je dan dingetjes kan neerzetten, bouwen, dat soort dingen. Dus het is ook heel tactisch. En dat bouwen zie je ook bij Minecraft bijvoorbeeld. Daar is ook de core mechanic, de basis game mechanic is het plaatsen van blokken. Ja. Zo heeft, ja, kortom gezegd, heeft elke game wel een soort mechaniek erin zitten die je de hele tijd gebruikt. Ja. En in de adventure game is het natuurlijk ja, weer een heel ander, is het een heel ander soort spel. Het is niet echt zo'n actiespel dat je snel moet rennen of schieten. Maar het is meer het nadenken, het rondkijken en het dingen oplossen in een kamer. In dit voorbeeld bijvoorbeeld. Ja. En wat heel belangrijk is, wat een belangrijke mechanic is,
is dat je dan op dingen kan klikken. Op dingen, het heet een point-and-click adventure, hadden we al verteld. Dus je kan eigenlijk naar dingen wijzen. Dus zoals Joepen nu laat zien, je wijst op de lamp en die gaat aan. Je wijst naar de deur en die gaat open. Ja. Dus dat wijzen is al belangrijk en daar geven wij al een soort hint van, hey, hier kun je misschien iets mee. En het klikken, dat bevestigt zeg maar jouw actie die je doet. Ja. En dat lijkt nu heel simpel dat ik dat uit aan het leggen ben. Maar dat is eigenlijk, als je dat begrijpt, dat is de basis van heel de adventure game die we maken. Ja. Dus in deze kamer wordt eigenlijk al, word je uitgenodigd om... Op dingen te klikken eigenlijk, ja precies. Ja. Ja, inderdaad te verslepen en te klikken. Dus als dat kwartje ja, eenmaal valt, en dat is ook heel logisch, want we zijn allemaal gewend aan websites en zo, dan kun je eigenlijk het spel al spelen. Dus een heel makkelijk spelletje tot nu toe. Ja. Ja, en dan zit er meteen ook een designkeuze aan te komen, die ik dan maar meteen uitleg. Ja. Dus we wilden eigenlijk, in onze eerdere afleveringen kon je gewoon, bijvoorbeeld in aflevering 2 gingen we naar buiten, hè? Mm-hmm. En je kon natuurlijk gewoon de deur klikken en dan stap je naar buiten. Zo. Ja, maar wat we nu wilden maken is een soort drempel. En die drempel, een soort klein obstakel, om te checken of de speler wel begrepen heeft hoe de game werkt. Ja, dus je wil eigenlijk een soort toets dat je zegt, voordat je naar buiten mag, moet je laten zien als speler dat je het begrepen hebt. Hè? En het begrepen hebben betekent eigenlijk gewoon dat je snapt dat je op dingen kan klikken en daarmee dingen kan doen. Ja, exact, exact. Dus onze toets gaat zijn, doe de jas aan. En dan pas mag je naar buiten. Dat willen we eigenlijk gaan maken. En dat gaat Joep ook laten zien met de code hoe je dat kan maken. Ja. En eigenlijk de functie daarvan is natuurlijk, ja, als je het ziet als een soort verhaal of een plot, dan is het logisch van, oh ja, buiten kan het koud zijn, ik zie sterren, dus nacht, we trekken de jas aan, want anders is het te koud. Ja. Dat is zeg maar het verhaal elementje wat we hier toevoegen. Maar qua design is het natuurlijk een check om te kijken van, hey, heb je alles in de kamer gedaan, gezien en begrijp je ook hoe het werkt? Is het handig dat ik de code even uitleg of niet? Misschien wel, hè? Ja. Misschien doe ik dat toch maar wel even. Ik heb nu best wel veel verteld al over een heel klein plot element of een heel klein keuze. Ja. We snappen nu wat een mechanic is, die gaan we nu introduceren. Dus Joep gaat het even laten zien, denk ik. Ja, dat is goed. Technisch allemaal mogelijk. En het werkt eigenlijk, hè, dus wat we willen doen is, je mag alleen naar buiten als je de jas aan hebt. Dus het spel moet eigenlijk, op het moment dat ik op die deur klik, mag ik niet zomaar naar buiten, maar moet hij eerst gaan checken. Heeft hij al op de jas geklikt, dan mag hij naar buiten en anders niet. En dat is eigenlijk hetzelfde als wat we al de vorige aflevering hebben gezien met die gieter. Namelijk als ik op die plant klik en ik loop er even naartoe met mijn mannetje. Als ik nou hier naartoe ga en ik klik op deze plant, misschien weten jullie nog wel, als ik er nu op klik, gebeurt er niks. Oh, maar als ik erop klik nadat ik een gieter heb gekregen van mijn buurman, dan groeit die ineens. En dat is eigenlijk precies hetzelfde als wat we in die eerste kamer willen doen. Namelijk als ik op de deur klik nu, wil ik eigenlijk dat er niks gebeurt. Maar als ik al op de jas heb gekregen, dan gaat die deur open. Dus dan moeten we met variabelen aan de slag gaan. Net als we toen met de gieter deden. Ik ga het even toevoegen. Dan moeten we eigenlijk gewoon zeggen, we zitten hier bij de sprite van de jas. Wanneer op deze sprite wordt geklikt, hebben we gezegd, wacht 1 seconde, dan kan ons mannetje er naartoe lopen. Dan zendt het signaal jas aan. En dan veranderen de kapstok naar een kapstok waar geen jas meer hangt, jas weg. En dan gaan we 1 ding aan toevoegen, namelijk hier links bij variabelen gaan we zeggen maak een nieuwe, namelijk jas. En dan gaan we zeggen, die geldt voor alle sprites, alle tekeningetjes van het spel. En dan zeg je eigenlijk, als ik op die jas klik, maak gieter 0, nee, maak jas 1. Dus nu gaat het spel onthouden dat er iets is met jas en die jas staat dan aan. Misschien weten jullie nog wel dat 0 of 1 en 0 betekent dat iets uitstaat. En 1 betekent dat het aanstaat. Dus vanaf nu weet het spel, oh ja, hij heeft een jas aan. Dan moeten we nog wel wat meer dingen gaan programmeren. Want we willen eigenlijk dus dingen programmeren die met de deur te maken hebben. Namelijk, gaat die wel of niet open voor ons? Dus dan gaan we naar de deur toe. En dan moeten we daar dus wat dingen gaan aanpassen. Want daar staat al allerlei code. Hè? Dit heeft allemaal te maken met wat er gebeurt als ik met mijn muis er overheen ga. Dus als ik dit doe, dan gaat die deur open. Dat mag gewoon zo blijven. Maar dit blokje gaan we dingen aanpassen, namelijk wat gebeurt er als ik op de sprite klik. En daar wil ik eigenlijk komen te staan. Nou, als ik klik mag er niks gebeuren als ik mijn jas nog niet aan heb. En hij moet mij er doorheen laten als ik mijn jas wel aan heb. Dus ik ga dit blokje even een beetje uit elkaar halen. Die wacht 1 seconde laat ik staan, want hij heeft altijd 1 seconde nodig om naartoe te lopen. Ja. En ik heb het net al gezegd, ik zeg heel de tijd al in mijn zin, dat merk je misschien al. We gaan dus een als-dan blokje gebruiken, want ik zeg al,
als ik mijn jas aan heb, dan gaat die open en anders moet die dicht blijven. Dus dit is het blokje natuurlijk perfect daarvoor. Inderdaad heel erg die logica van de zinnen maken eigenlijk. Ja, je moet net gewoon precies kijken naar die zinnen, die zinnetjes als je iets wil dat er gebeurt, moet je gewoon kijken van hoe ga ik dat uitleggen aan het spel. Ja. En dan zitten er meestal gewoon blokjes in die precies zo heten. Alleen soms is het wel een beetje puzzelen, want je moet dan weer heel veel blokjes bij elkaar gaan zoeken. Ik moet namelijk, dit groene blokje heb ik zo meteen nodig. En ik heb bij variabelen een blokje nodig waar jas op staat. Dus ik heb gewoon het blokje jas nodig. En dan zeg ik jas is 1. Wat ik de vorige keer heb ook met de gieter gedaan. Dus hij checkt nou. Ik klik op de deur. En wat hij dan doet is, dan vraagt hij als jas 1 is. En jas is pas 1 als ik hierop heb geklikt. Hè, dan mogen we naar buiten. Dit blokje hadden we nog liggen natuurlijk. En anders wil ik eigenlijk binnen blijven. En dan gaan we dat. We willen natuurlijk eigenlijk, moeten we dan, de speler moet dan snappen dat hij niet naar buiten mag zonder jas. Dus ik kan hier, moet ik eigenlijk een soort hint geven aan de speler. Van hey, jij mag, de deur gaat niet voor jou open, want je hebt nog geen jas aan. Dus dat gaan we doen door het poppetje de hoofdpersoon te laten praten. En die zegt dan, wat zou die zeggen? Gewoon, ik wil mijn jas aan doen. Of misschien iets van, het is koud buiten of ja, zo. We kunnen misschien wel van een soort hint of zo, maar niet letterlijk. Ja dat was in heel veel adventure games ook zo. Dus hij kan misschien zeggen, oh, het is misschien koud buiten, of buiten is het nacht. Laat ik, Ja, zal ik doen? Het is veel te koud buiten of zo? Ja, misschien het is te koud buiten, inderdaad. Ja. Ja. Dat is wel een goede, denk ik. Want het is een beetje, dat is ook al een soort designkeuze bijna. Hè? Van, ja. Het poppetje geeft jou een hint van waarom het niet kan en wat je misschien moet veranderen. Dus dat, dat laat al inderdaad, dat is niet meteen de verklapping, het wordt niet verklapt. Maar, nee, hij zegt niet van doe je jas aan, maar hij zegt het is koud. En dan moeten wij nadenken, oeh, dan zal die wel een jas aan moeten doen. Precies, ja. En zelfs als je niet weet wat dat rode ding is, dan hopelijk. Ja. Dat is natuurlijk ook dat de kleur weer uitnodigt van, oh, het valt op, misschien moet ik er iets mee, laat ik er eens op klikken. Verder is alles zwart-wit, maar de jas is rood, dus dan hoop je dat daar mensen gewoon op gaan klikken, puur omdat het een andere kleur is. Het ziet er gewoon klikbaar uit, hè? Ja, dat heb ik in de tekening een beetje gedaan van, je bent zelf ook een beetje een neutrale kleur. Dat rode ding valt keihard op, de rest is zwart-wit. Ja. Dus klik er eens op, kijken wat er gebeurt. Ja. Moet nog één blokje toevoegen om die code even af te maken. Want ik heb nou dus gezegd, als ik op de jas klik, wordt de jas variabele wordt dan 1, gaat aan. Hm. En als ik daarna op de deur klik, mag ik erdoor. Maar je moet ook nog iets instellen dat als ik het spel afsluit en weer terug aanzet, dat jas weer terug op 0 staat. Dat is heel gek, want dat vergeet hij dus gewoon meteen. Dus ik ga dan bij die jas, ga ik nog een blokje maken wanneer op het vlaggetje wordt geklikt, dus wanneer het spel begint. Maak variabele, maak jas 0. Hebben we met die gieter volgens mij ook gedaan. Even kijken bij de gieter. Ja, wanneer op het vlaggetje wordt geklikt, maak gieter 0. Dus elke keer als het spel begint, heeft hij zijn jas natuurlijk uit. Dus moet het spel ook niet denken dat hij zijn jas aan heeft. Ja, precies. En we hadden de vorige keer ook het foefje een beetje onthouden van 0 is uit, 1 is aan. Ja. Dus je zegt eigenlijk objecten moeten aan of uitstaan in de wereld. Ja, dus als ik het nou speel, even denken hoor. Als het goed is, kan ik nu als ik erop klik, moet hij binnen blijven. Het is veel te koud buiten. En dan is hij nog steeds binnen, dat is heel goed. Dus zo kunnen we nooit onze kamer uitkomen. Ja. Tenzij we als het goed is, zo, nu zijn we jaspoppetje. Kijk eens. En als het goed is, laat hij ons nu wel, toch? Yes. Dus ja, nu kunnen spelers niet meer zonder jas naar buiten. Dus dan heb je ze gelijk getoetst. Dan weten ze dus dat het spel op deze manier werkt. Dat je dus pas dingen kan doen als je ergens op klikt. Dus dat is eigenlijk heel handig. Dan hebben we een soort toets voor de speler. Een eerste test, eerste puzzeltje. Ja, zit er al in dan? In een computergame wordt het ook vaak de tutorial genoemd. Dus een tutorial is een soort korte uitleg of een soort testje of een drempel. Om te kijken of de speler het begrijpt. En ik denk dat de hele goede games, die verpakken dat in gameplay. Dus je bent eigenlijk het spelletje al aan het spelen. En terwijl je het speelt, leer je dingen, ga je verder en wordt het steeds een beetje lastiger. Ja. En dat voorkomt eigenlijk dat je hele uitleg krijgt of een handleiding moet gaan lezen. Ja, precies. We hadden ook keigrote tekst in beeld kunnen doen met, als je naar buiten wil, moet je eerst je jas aantrekken. Klik op de jas om die jas aan te doen of zo. Ja. Daarna gaat de deur open. Dat kan je natuurlijk ook doen, maar dat is helemaal niet leuk. Ja, precies. Dat is eigenlijk al de oplossing geven. En sommige spellen hebben natuurlijk ook een tekst van, je kan objecten slepen of klikken of gebruiken objecten met elkaar.
Maar ik denk dat het altijd beter is als de speler het kan zien aan, weet je, aan gedrag, aan kleurtjes, aan hoe dingen eruit zien. Je kunt eigenlijk, en dat is, ja, nu draaf ik misschien echt door, maar nee. Het is eigenlijk een soort psychologie, hè? Daar is ook hele studies zijn er naar gedaan van wat valt op, waar kijk je naar als je naar een website kijkt, advertisement, hè, reclames en zo, van wat valt op, wat is wenselijk, hoe kun je gedrag aansturen. Ja, en dat is vaak ook met kleuren inderdaad dan, toch? Ja. Want je ziet ook inderdaad vaak dat als je naar een website gaat en je wil bijvoorbeeld inloggen of zo, dan hebben ze waarschijnlijk de inlogknop zal heel groot en in een felle kleur zijn, want bijna iedereen die naar die website gaat, die zoekt die knop. Ja. Dus, en dan gaan je ogen gaan eigenlijk automatisch al naar de gekleurde dingen toe. Hier zie je al in beeld, bij Scratch zie je ook al. Hier bovenaan zie je sommige dingen zijn in een andere kleur. Dat zijn eigenlijk de knoppen die Scratch zelf ook het belangrijkste vindt. Dus waar je ogen meteen naartoe schieten, zeg maar. Die doen ze expres in een andere kleur. Heel goed, goed opgemerkt, want ook die kleurblokjes en zo zijn categorieën. En die corresponderen dan met verschillende functies ook. Ja. Ja, ik denk daar kun je zoveel mee doen dat het daar... Mm-hmm. Dat is eigenlijk ook weer een vak apart. Ja, het wordt ook wel vaak user interface design genoemd, maar laten we daar maar niet te veel over. Ja, inderdaad, dus dat je de dat is wel duidelijk inderdaad. Dus dat, Dus dat is ook leuk om naar spellen te kijken zo, want om snel even een voorbeeld te geven weer. Ik gebruik gewoon Mario, omdat Mario, iedereen kent Mario denk ik wel. Ja. En dan denk je ook van, oh ja, Mario, daar is geen tekst en uitleg, toch weet je wat je moet doen. Ja. En het is ook heel interessant, Mario begint bijvoorbeeld helemaal links onderaan. Ja, en de hele rechterkant van het scherm is open, dus het nodigt uit om naar rechts te lopen. En als je dat begrijpt, heb je eigenlijk al de hele essentie zo wat te pakken. Oh ja, want elk Mario level is gewoon van links naar rechts lopen inderdaad. Precies. Oh ja. Ja, daar zijn ook leuke YouTube-filmpjes over gemaakt van wat daar allemaal de logica achter is. Dus zelfs over dat soort dingen wordt gewoon over nagedacht hè, bij games. Ja. Dat is wel, Dus het is ook leuk, als je deze video hebt gekeken, kijk dan eens naar je favoriete games en misschien valt je wat anders op. Oh, dat is wel een hele goeie inderdaad. Kijk hoe ze het daar doen, of ze daar ook met kleur werken, of dat ze daar misschien letterlijk zeggen wat je moet doen. Of, laat het in de comments weten trouwens. Mocht je favoriete games hebben en jou valt iets op aan de hand van deze video, dan inderdaad. Ja, hele leuk goeie. Om te delen. Ja. Ja. Dan zijn we dus buiten en we hebben eigenlijk, zoals je ziet, zijn we dus weer helemaal terug aan het kijken naar de beginschermen ook weer. Hè. Dus elke keer als we nieuwe dingen maken, kijken we ook weer terug van hoe kunnen we dat nou weer op de oude dingen die we eigenlijk al gehad hebben, weer vernieuwen daarmee. Dus we zijn nog steeds in die slaapkamer of die woonkamer waar het mannetje begint in zijn woonkamer, zijn we nog steeds dingen aan het toevoegen. Hè. En dat kan met het spel natuurlijk altijd. Dat is wel leuk. En dan zijn we dus buiten... Dus even kijken waar we dan mee verder gaan. Ja, inderdaad, want we hebben redelijk veel te doen, dus we gaan denk ik niet meer te veel met de buurman praten, hè? Of misschien als we tijd over hebben, dat we nog wat gesprekken... Wat inderdaad, die buurman, hè, dat gesprek laten we voor nu even zo, dus hij gaf ons een cadeautje, een magisch voorwerp om planten te laten groeien. En hier zie je het in beeld, keimooi. Ja, je hebt je eerste item, zeg maar. Ja. Hè, van, jij hebt natuurlijk een jas aan, maar verder heb je de gieter ook nog... De gieter is echt de eerste item die we krijgen, inderdaad, die we dus kunnen gebruiken. En hadden we nog gedaan, als je hier naartoe ging en je klikte op deze plant, dan groeide die. En je moet de gieter hebben om dat te kunnen doen. Ja, als je erop klikt zonder gieter, dan gebeurt er niks, weten jullie misschien nog wel. Dus je moet inderdaad eerst per se met je buurman gekletst hebben, dan krijg je de gieter, klikken op de plant. En nu is hier in één keer iets interessants en ik denk dat we vanaf daar gewoon verder gaan, of niet? Ja, lijkt me een goeie. Dat is wel spannend. Hè? Het was een beetje een cliffhanger van wat zit er achter dat raam. Ja. Je kunt er nu opeens doorheen. Dus misschien ook wel spannend. Hè? Van als je een wildvreemd gebouw ingaat, dat is eigenlijk niet de bedoeling. Nee, je breekt eigenlijk gewoon in een soort flat inderdaad. En je klimt gewoon een raam naar binnen. Dat is natuurlijk hartstikke gaaf. Ik vind dat ook En nu in de huidige situatie mogen we nog niet dus te veel naar buiten. Laat staan via een plan naar binnen klimmen. Ja, precies. Zo waren we ook een beetje dit spel begonnen van het leuke is, in het spel ga je natuurlijk weg van je computer en kun je allerlei dingen gaan doen in, die in het echt niet kunnen. Ja. Zal ik dit raam even erin gaan zetten? Ja, lijkt me goed. Kun jij het even doornemen van... Want we hebben dit natuurlijk nou gemaakt met die plant die omhoog gaat, maar dit raampje is geen sprite. Hè? Dus dit raam is gewoon onderdeel van de achtergrond. En daar kunnen we dus niet op klikken. Als ik daarop klik, gebeurt er niks. Want alles wat aanklikbaar is, moet een sprite worden. Zoals jullie ook nog wel weten van de eerste aflevering. Dus ik moet in ieder geval een nieuwe sprite uploaden. En dan hebben we gewoon het raam zelf. Oeh, jullie kunnen alvast spieken wat we nog meer allemaal gaan toevoegen. Allemaal spoilers. En dit is echt een spoiler map inderdaad. Hier staat raam normal.
Hier krijgen we zo'n reuze raam in beeld. Die maken we even wat kleiner. Nog iets kleiner, denk ik. Nog iets kleiner. Zo. Ja, je kunt gewoon spelen ermee totdat hij goed is. Zo. Kijk. En nu hebben we dus... jij moet even stoppen met lopen, mannetje. Nu hebben we hier dus dat raam zitten. Dus dat raam is gewoon een sprite nou. Die zit gewoon over de achtergrond heen geplakt. En je zag net al, we hadden nog een andere versie van het raam. Dus ik ga nou bij het raam, ga ik in plaats van code, ga ik naar uiterlijk. Ga ik weer een nieuw uiterlijk uploaden. Namelijk raam mouse over. De naam zegt het al, hè. We hebben een normale raam en het raam moet er zo uitzien als ik met mijn muis erop ga staan. Dus bijna geen verschil. Alleen maar een paar kleine streepjes als je daar rechts kijkt ook. En die moeten eigenlijk al een beetje aangeven van, hey, klik op mij, want dan gebeurt er iets leuks. Net als die deur die open gaat en al die andere dingen. Ja, ik had het even heel simpel getekend. En hopelijk dus een zijn een soort straaltjes van, als een soort strip bijna, weet je wel. Dat, ja. Dat er een soort straal of expressie vanaf komt. En met elke nieuwe sprite die we toevoegen, moeten we gelijk de code in gaan duiken. Want zoals je nu gaat zien, als ik nou het spel even afsluit en weer opstart, zweeft dat raam hier in de hoek. Dus dan moeten we elke keer, bij elke nieuwe sprite die we maken, moeten we zeggen wanneer het spel begint, verdwijn uit mijn ogen, zo. En pas als het schermpje komt waar dat raam hoort te zijn, moet hij verschijnen. En dat was flat, want het schermpje heette flat, dus als hij het signaal flat krijgt, pas dan mag hij in beeld komen. Zo, nu is hij weg. En pas als hij flat krijgt, komt hij in beeld. En dan moeten we gelijk nog wat dingen veranderen. Want ik ga er loop er even naartoe. Oh, dat kan natuurlijk niet zonder jas nu. Zo. Dus nu is hij er nog niet. Als ik hier naartoe ga, nu is hij er wel. Maar stel dat de speler nou weer terugloopt, dan is hij er ook nog steeds. Dus als ik het signaal flat ontvang, verschijn. Maar als ik het signaal... Dit scherm heet volgens mij naar buiten. Dan moet hij verdwijnen. En dan weten we zeker dat hij alleen... Nu is hij echt alleen maar in beeld op de goede momenten. En anders is hij er niet. Dus dat is perfect. Ja. Dan moeten we nog wat dingen ermee doen. Namelijk, als iemand met zijn muis eroverheen gaat, moet er wat veranderen. Hè? En dan gaan we gewoon weer even... bij een andere sprite ga ik gewoon even een blokje jatten. Want dat werkt tot nu toe eigenlijk wel handig. En dan kan je elke sprite verpakken die een mouse over heeft. Namelijk dit stukje. Als ik de muis raak, verander uiterlijk naar iets. En anders moet hij weer een ander uiterlijk doen. Dus ik ga dit... wacht, even een kopietje van maken. En die gaat naar... Help. Ja, dat is soms nog een beetje... Ja. Heb ik nou het raam? Ik denk het eigenlijk niet. Hij leek op de zebra te gaan, maar ik weet niet. Oh, echt? Kom op. Nou, dan zet ik hem er wel gewoon met de hand in. Dan ga ik hem gewoon even opnieuw invoegen. Want dit lukt niet echt. Oké, dan gaan we het gewoon even maken. Dat is ook niet echt een keertje. Het was namelijk als ik iets doe, dan puntje, puntje, puntje. En anders iets anders. Dus als ik waarnemen, als ik de muis aanraak, dan moet hij een bepaald uiterlijk laten zien. Namelijk mouse over, dat is goed. En anders moet hij normaal laten zien. Dus die zit erin dan. Dus nou, als het goed is... Even kijken hoor. Kan ik dit zo laten zien? Oh, ik moet nog een herhaal moeten nog omheen. Zoals bijna bij alle blokken moet bijna alles moet in zo'n herhaalblok. Even kijken. Ja, zo werkt hij. Ja. Dus nu is hij in ieder geval, hebben we een mouse over versie. En daarnaast willen we dus ook nog iets dat er iets gebeurt als je erop klikt natuurlijk, hè? Ja, je moet een nieuwe ruimte ingaan. Ja, dus als we erop klikken, dan komen we eigenlijk, dan klimmen we doorheen, zeggen we dan eigenlijk tegen het spel. Maar je mag er alleen maar op kunnen klikken als je de gieter hebt natuurlijk, want anders dan kan je er zogenaamd niet bij. Dus daar moeten we ook weer rekening mee houden. Gaan we even, we beginnen in ieder geval met als er op deze sprite wordt geklikt. Dan moet er iets gebeuren, maar alleen als ik de gieter heb. Dus als ik op deze sprite word geklikt en als ik... Hier ga ik iets inzetten waar staat, heb je de gieter. Dan gaat er iets gebeuren. En dit blokje is eigenlijk weer hetzelfde als wat we eerder hadden. Weer zo'n twee blokjes in elkaar. Namelijk is 1. Als gieter 1 is... Lekker ingewikkeld maken we het weer.
als iemand op het raam klikt, checkt het spel of hij de gieter heeft. En als hij de gieter heeft, dan gaat er iets gebeuren. Dan moet er heel veel gebeuren. Hè? Dan willen we dus een nieuwe achtergrond hebben. Dan moet deze sprite verdwijnen. De zebrapad sprite moet verdwijnen. Die plant moet verdwijnen, want dat zijn de twee in één keer ergens binnen. Dus dat gaan we gewoon weer met signalen doen. Zend, signaal... Hoe heet deze? Even kijken. Je bedoelt de plant? Of nee, nee, als we naar binnen gaan. Ah, oké. We kunnen gewoon maar, flat binnen doen of ja, zo? Ja, ik had een flat kamer. Flat kamer. Ja, volgens mij had ik die naam eraan gegeven. Dus als mensen nou op het raam klikken terwijl we de gieter hebben, dan gaat hij naar flat kamer. Oh, ik vergeet weer één heel belangrijk ding, denk ik. Namelijk die 1 seconde wachttijd. Hè? Overal, als we ergens op klikken, moeten we altijd zeggen, wacht eerst 1 seconde. Ja. Anders vliegt hij dan naartoe. Anders vliegt hij inderdaad erheen nog heen, terwijl we al weer in de volgende kamer zitten. Ik wou ook nog zeggen van dit hele project kun je natuurlijk ook inzien. Kijk even in de description op YouTube van de link naar dit project. Want ik kan me ook voorstellen dat het veel om te onthouden en na te doen is. Ja, precies. Als we te snel gaan, je kan de YouTube-video op pauze zetten. Of je kan gewoon in een ander tabblad op je computer Scratch openen. En dan kan je alles gewoon bekijken. Al die code die hier staat. Je kunt letterlijk gewoon ons spel pakken en daar gewoon alles in veranderen. En dan gewoon je eigen versie ervan maken. Dus je hoeft niet eens helemaal zelf opnieuw te beginnen. Je kan ook met onze versie een kopietje van maken. Je eigen versie, dat heet in Scratch heet dat remixen. Dus je kan iemand anders zijn spel, kan je gewoon de code van pakken en gewoon van maken wat je wil. En dan wordt het een remix van de adventure game. Dus dat kan natuurlijk ook nog inderdaad. Dit maken we nog even af. Als ik op het raam klik, dan zendt hij een signaal uit, namelijk flat kamer. Dat betekent dat alle sprites die we nu in beeld hebben, daar moet iets mee gebeuren. Dat zebrapad is dat. Dat is zebrapad nummer 2. Deze. Die moet verdwijnen als we de kamer in gaan. Dus dan zeggen we gewoon als wanneer ik signaal flat kamer ontvang, verdwijn. Want dat zebrapad hebben we dan niet meer nodig. Verder hebben we deze plant. Daar moet ook iets mee gebeuren. Dus gaan we ook gewoon zeggen wanneer ik flat kamer ontvang, verdwijn. Zo. Het raam was zijn eigen sprite. Die moet ook verdwijnen. Dat kunnen we gewoon hier achter zetten eigenlijk. Zo. Als ik op deze sprite klik, moet hij het signaal uitzenden en zelf gewoon weggaan. Oké. Ik denk dat we dan alles hebben. Oh, en de achtergrond moet iets mee gebeuren natuurlijk. Want dat is het belangrijkste. We gaan natuurlijk naar een nieuwe plek, naar een nieuwe scène. Dus we voegen een nieuwe achtergrond toe. Die hebben we zelf gemaakt. Maar je kan natuurlijk gewoon weer allerlei verschillende manieren kan je dit thuis doen. Flat, kamer. Ja, die gaan we in. En dan zeggen we hier, wanneer ik signaal flat, kamer ontvang, verander de achtergrond naar flat, kamer. Heel logisch. Oh ja, en alle objecten moeten ook weg weer. Ja, we gaan weer van het begin af aan testen hoor. Even zien. Gewoon even testen of alles nog werkt. Ja, het is te koud buiten. Veel te koud buiten, maar met de jas mogen we wel. Even testen of dit ook werkt trouwens. Als we nu op de plant klikken, hoort er niet te groeien. En als ik nu op het raam klik, dan vliegt hij er wel heen. Maar we kunnen niet naar binnen in ieder geval. Dus daar moeten we ook nog een keer iets mee doen. Ik wou nog zeggen van, we gaan waarschijnlijk naar deze aflevering inderdaad, zoals jij zei, even iets anders oppakken hè, voor de afwisseling. Ja. Maar we gaan het nog maken. We laten nog zien dat je niet over dat hele scherm kan lopen. Precies, want nu kan hij natuurlijk overal heen vliegen. Maar ik kan niet het gebouw in waar ik ook naartoe vlieg. Ik mag het gebouw niet in, totdat ik de gieter heb opgehaald. Dus ik ga weer even terug. Het maar dan moeten we inderdaad... Wel. Ja, precies, het werkt wel, maar dat vliegen is natuurlijk een beetje gek. Maar dat is een beetje ingewikkeld. Dus dan willen we het een beetje stap voor stap uitleggen natuurlijk. We hebben van hem de magical item gekregen. Dan gaan we terug naar dit scherm. Klikken we op de plant. Klikken we op het raam. Hey. En daar zijn we. Dus alle sprites zijn weg. We zijn de achtergrond is veranderd. Alleen het poppetje staat in één keer in het plafond als een soort spinmannetje. Ja. Dus die gaan we even... Die moet dus ook een signaal krijgen. Wanneer hij het signaal flatkamer ontvangt. Hij hoeft niet te verdwijnen of te verschijnen. Maar hij moet naar een ander plekje toe. Ja. En dan gaan we gewoon door hem... Misschien weet je nog wel van de vorige keer ook. Als ik hem gewoon ergens neerzet. Dan zie je hier links het blokje ga naar x, y. En als ik hem ergens neerzet, zie je daar links. Zie je die getallen veranderen. En dus ik ga hem gewoon op een goede plek zetten. Gewoon hier zo. Ja, of gewoon midden voor het raam.
Ja, dan kun je gewoon die positie pakken. En dan kunnen we het gewoon slepen. Nou, dus nu, als we nu op het raam klikken, dan komen we hier terecht. Staat die daar. En dan kunnen we die sprite erin zetten, denk ik, hè? Ja, we hebben of niet? Inderdaad nog een sprite toegevoegd. Die heb ik dan losgemaakt van het gat in de kamer. Wow. Kijk, een enorm groot gat. Een enorme put of zo, ja. Ja, een soort put. Of, het is eigenlijk mysterieus, hè. Van, wow, het is helemaal donker. Wat zit er aan de andere kant? Ik pas de grootte weer even aan. Ja. En dit had het verhaal ook een beetje nodig natuurlijk. Van, spannend. Het is allemaal, ja, het is allemaal heel logisch van, oké, je zit in je kamer, je wil naar buiten, je moet je jas aan. Ja. Om verder te komen moet je met de buurman praten. Die geeft jou een speciaal item, een speciaal object. Mm-hmm. Alleen nu moeten we eigenlijk op een moment komen dat er iets gebeurt wat het verhaal in gang zet. En waardoor je ook een doel krijgt. Ja. En dat is natuurlijk essentieel van, ja, waarom lees ik dit boek eigenlijk? Of waarom speel ik dit spel? Of waarom kijk ik de film? Elk verhaal moet natuurlijk wel een doel hebben. Hè? Dat je benieuwd bent van, oh, wat gaat er verder gebeuren? Gaat de hoofdrolspeler het wel halen? Mm-hmm. Dat soort dingen. Dat is natuurlijk heel belangrijk. En we gaan nu zien hoe dat gat, dat vreemde, mysterieuze gat in de vloer, dat in gang gaat zetten. Dus ja, spannend. Het wordt spannend. Ik heb hem even geprogrammeerd dat hij weg is als het spel begint. Hè? Want dit gat moet niet in je slaapkamer, in je woonkamer van het mannetje zitten. Anders is het dus, anders dit is ook wel heel spannend natuurlijk. Ja, ja. Maar dat is grappig, er ligt een tapijt in de woonkamer. Ja. En dat correspondeert wel een beetje met het gat in die... Ja, wow, inderdaad. gewoon zo'n cirkel midden in je kamer. Wow, wat ik er niet eens door. En dat is ook wel interessant. Soms gebeuren er grappige... Ja, dat is natuurlijk toeval gebeurd terwijl je een spel maakt. Mm-hmm. Alleen dat kan wel eens leuke effecten hebben. Ja. In een verhaal wordt er ook wel eens gesproken van een soort foreshadowing. Hè? Dan, Dat is een Engelse term, maar zeg maar, als je in een. De hoofdrolspeler is een detective, hij komt in een ruimte en er ligt misschien een bewijsstuk op tafel of misschien zelfs een geweer, weet je wel. Ja. En je voelt als kijker in de spannende film of zo al van daar gaat natuurlijk iets daar gaat, terug. Ja, dat je dat van tevoren al kan zien van volgens mij gaat dit nog terugkomen of zo. Hè? En, nu is dit wel heel toevallig en subtiel, maar het is natuurlijk wel geinig dat eigenlijk dit beeld herken je al een beetje van nee, nu is daar ook zo'n cirkel in het midden, maar dit keer kan ik er ook echt doorheen gaan. Wat zou alsof het gewoon zijn eigen slaapkamer of eigen woonkamer met dat tapijt is. Ja, ja dus wie weet is het dan... het is altijd zo voorbestemd. Terwijl we toen nog niet bedacht hadden, denk ik, dat hij een gat, dat hij een kamer zou vinden met een gat in de grond. Een beetje de speler alvast voorbereiden of een beetje spelen met de psychologie van de speler. Terwijl we het zelf nog niet... Onbewust, zeg maar. Terwijl we het zelf nog niet wisten. Precies. Maar dit zou ik dus al heel spannend vinden als ik dit in het echt zou meemaken, zeg maar. Ja, precies. Daar voor je gaat het raam bij een flat, bij iemand. En je hebt een hele lege ruimte. Je denkt ook van wie woont hier of wat is hier de bedoeling van. Ja. En er is een gat in de vloer, hè. Van wat doe je? Spreek en we gaan hier verder ook niks doen. Dus er zijn geen andere dingen waar je op kan klikken. Ja. En we gaan ook expres, denk ik, doen dat je niet op het raam kan klikken om weer terug naar buiten te gaan, hè. Kan niet meer terug, nee. Dus als ik nu op het raam klik, dan zit ik nog steeds in die kamer vast. Dus we zorgen er ook voor dat je niet meer terug naar buiten kan. Dus het enige waar je op kan klikken is eigenlijk dat gat zo meteen. Ja. Dus je hebt geen keus, ja. Als we nog heel uitgebreid zouden... Kijk, als je echt een heel uitgebreide game zou maken, zou je natuurlijk iets kunnen verzinnen. Want je moet altijd even nadenken van, oké, wie ben ik, waar ben ik en wat is eigenlijk de bedoeling? Ja. En als je wil dat de speler niet teruggaat, dan kun je natuurlijk heel flauw de hoofdrolspeler iets laten zeggen van, ik ga niet terug, whatever. Ja. Maar dat klinkt een beetje als een excuus misschien. Je kunt ook naar beneden kijken en dan zien, oh, de plant is gewoon omgevallen. Of, of het raam is te, hij klimt door het raam, maar het raam is te hoog, hij kan er nou niet meer bij of zo. Of daar is een hele boze hond op straat, weet je wel, een hond zonder een onaangeleide hond, waardoor ik niemand terug durf. Ja, dus dan moet je mij een reden geven om per se in die kamer te blijven, inderdaad. Ja, hè? Ja, kun je ook interessante dingen mee doen natuurlijk. Ja, oh ja. Maar nu zitten we met het gat. Ja, we gaan wel maken dat we daar doorheen kunnen. Even denken. Ik denk dat ik wat ga uitleggen als we er zeg maar doorheen zijn gegaan. Ja. Dan ga ik nog wat verder uitleggen over... Dus zal ik hem dan verder programmeren dan nu? Ja, dat is denk ik het verstandigste, want dan kan ik het beste uitleggen wat er is gebeurd. Ja, dat is goed. Oh, ja, dat is prima. Dan ga ik even naar het gat. Dus we willen dat op het gat geklikt kan worden. Dus dan moeten we weer een nieuw blokje maken met wanneer op deze sprite wordt geklikt.
Dus wanneer iemand nou op het gat klikt, dan moet hij eerst, en jullie weten het al, 1 seconde wachten, want anders dan vliegt hij al door de kamer heen voordat hij er is. En dan gaat hij gewoon weer een nieuw signaal uitzenden, want we werken, alles doen we met signalen, zoals jullie intussen weten. Dus als ik op het gat klik, zendt het nieuwe signaal uit, vallen. Ja. Zo. Dus er gaat natuurlijk flink iets mis als we erop klikken. Als we erop klikken, gaat hij gewoon er doorheen. Ja, dat gebeurt gewoon iets heftigs. Ja. Als het signaal. En daarna verdwijnt het gat. Want het gat hebben we daarna niet meer nodig, denk ik. Nee, het gat verdwijnt dan. Ja, heel belangrijk. De objecten in de camera hebben we niet meer nodig. Dan. En dat is in dit geval alleen maar het gat. Hè? Dus als je, elke keer als je een nieuw scherm wil doen, moet je alle sprites laten verdwijnen. Maar dat is er nou maar eentje. Alleen maar het gat. Ja. Die gieter mag wel blijven, denk ik. Want die hoort er wel een beetje bij. Ja, dat kunnen we ook, wel verwijderen. Alsof het een soort filmpje is of zo. Dat kan natuurlijk ook nog. Ja, de gieter. Ik vind het wel leuk als we de gieter houden ook voor... Mochten we verder gaan nog in een andere aflevering, kunnen we die nog terug laten komen misschien? Ja. Ja, die gieter laten we denk ik gewoon sowieso zitten hoor. Oh ja, als soort filmpje bedoelde jij. Ja. Ja. Nee, ja. Laten we hem gewoon in beeld zweven, denk ik. Dat kan. Ja. Oh, ik zie nou dat hij de achtergrond heeft een soort witte... Oh ja. Nog een witte balk en zo. Ja, precies. Ik kan hem groter maken. Of in ieder geval... Oh ja, ik kan hem denk ik gewoon vergroten. Ja. Dat is denk ik wel een goeie om even te doen. Kan ik hem groter maken? Of zou dat lastig zijn? Nee, kan wel zo inderdaad. Oh, want ja. Eigenlijk... Dat hij heel het scherm vult. Dat er geen... Zo, ja. Dat is beter. Zo. Dat gat moest verdwijnen als we in dit scherm kwamen. Mm-hmm. Oh, ik heb hier... Ik heb hier per ongeluk verschijnen gedaan. Misschien hadden jullie het al gezien. Als ik het signaal vallen krijg, moet het gat verschijnen. Nee, dan moet het gat verdwijnen. Zo. Ja. Ons mannetje moet dan, gaat eigenlijk naar beneden vallen. En die begint dan, met zijn val begint hij natuurlijk hier. Dus dan gaan we hem daar neerzetten. En dan ga ik bij beweging kijken. En dan ga ik dus eigenlijk heel veel met het mannetje ga ik nou doen. Namelijk als het mannetje het signaal vallen ontvangt. Met hem gaat er van alles gebeuren nou. Vallen. Dan begint hij daar. Dus ga naar deze coördinaten. En vervolgens moet er eigenlijk van alles met hem gaan gebeuren. Ja, we zijn nu we zijn eigenlijk aan de andere kant van het gat nu. Dus het was een heel donker gat in de grond. En hier is het ook helemaal zwart en donker. En dan gaan we eigenlijk zeggen dat hij... Elke keer een klein beetje naar beneden. Hij moet eigenlijk naar beneden vallen. En dan gaan we doen door hem... Hier heb je verander i met nog wat. Ga ik zeggen verander i met -5. Oh, ja. En draai een klein beetje. Ja. Zo. En als ik dit nou doe, dan gebeurt er dit. Even kijken. Dit is het enige wat je nou net ziet. Dus dit is het enige wat hij doet. En je wil eigenlijk dat hij dat... Als ik dat nou... Stel dat ik nou 100 keer achter elkaar kan zeggen... Of verander i met -5 en draai. Want als ik het nu 1 keer doe, is het dit. 2, 3, 4. Kijk, zie als ik heel vaak klik. Dit is eigenlijk wat ik wil dat er gebeurt. En dan heel vaak achter elkaar. Totdat hij helemaal beneden is. Dus dan moeten we even gaan raden. Hoeveel klikjes zou het zijn om hem helemaal beneden te brengen? Ik denk, dan moeten we gewoon... En dat gaan we gewoon herhalen. Dus we gaan zeggen, herhaal 10 keer. Nou, herhaal 40 keer bijvoorbeeld. Ja. Herhaal 40 keer dit veranderen en dit. En in het begin moet hij dit doen. Dus even kijken. Als ik nou dit doe. Dat is eigenlijk al best wel een goeie. Hij moet alleen meer dan 40 keer. Hè? Misschien wel 60 keer of zo. Zo. Dat is eigenlijk wel goed, denk ik. Dat is altijd een beetje experimenteren. Ja, moet je gewoon een beetje, gewoon een beetje kijken hoe ver die komt. Ja. Als hij dan klaar is met vallen... Dan, als hij helemaal beneden is, dan gaat er nog iets gebeuren. Dan komt hij namelijk in een nieuw scherm terecht. Dus dan gaan we weer een nieuw signaal verzenden. We zijn wel echt veel met die signalen bezig, hè? Ja, het is echt super nuttig. Ja, die signalen heb je overal voor nodig eigenlijk. Ja. Oké, okay, dus hij begint bovenaan. Dan gaat hij 60 keer een klein beetje naar beneden. En dan zendt hij een nieuw signaal uit... Nieuwe wereld of zo. Ik doe maar even wat. Nieuwe wereld. En dan gaan we als eerste gaan we even bij de achtergrond kijken. Want er zijn verder ook geen sprites hier. Hè? Dus we hoeven ook niet allemaal weer trucjes te doen met 10.000 sprites. Die moeten verdwijnen. We gaan gewoon bij de achtergrond gaan we gewoon een nieuwe achtergrond toevoegen.
Ja, dat is ook een goede tip misschien van alles wat in de achtergrond kan, zou ik gewoon in de achtergrond tekenen. Ja, oh ja, hele goede, ja. Ja, want dan hoef je niet zoveel met sprites te werken, hoef je niet zoveel te verwijderen en te laten verschijnen weer en zo. Gewoon alleen de dingen die aanklikbaar moeten zijn, moet je eigenlijk daarin zetten, hè? Ja. Zou ik wel doen. Dus ik heb nu ook allemaal achtergronden getekend. Ja, de dingen die ik heb getekend op de achtergrond, daar kan nu nog even niks mee. Oh ja, dus deze, precies, die wolken, die raampjes, dit is allemaal onderdeel van de achtergrond, zijn dus geen sprites. En dit moet een nieuwe achtergrond worden als hij klaar is met vallen. Dus dan zeggen we, wanneer ik signaal, hoe noemde ik het ook weer, nieuwe wereld ontvang, verander achtergrond naar invert world, zo heet deze achtergrond. Ja, dat is eigenlijk een hele nieuwe wereld die we betreden. Even zien, en we zaten hiervoor, zaten we op flatkamer. Nee, we zaten op vallen. Heb ik al een valachtergrond gedaan of nog niet? Had ik al wel, toch? Ja. Dat is gewoon het gat met sterretjes. Waar staat die? Als ik flatkamer ontvang... Ik heb hem nog niet als achtergrond ingesteld. Oh, ik heb hem hier al wel, ik heb hem al wel hier gepakt. Maar ik heb er nog geen code bij gezet. Dus ik moet nog een code zetten. Wanneer ik signaal vallen ontvang, moet ook de achtergrond naar het vallen veranderen. Die stap heb ik denk ik nog gemist bij de achtergronden. Valscherm. Dus nu heb ik gezegd, als hij op het gat klikt, dan krijgt hij dus vallen. En dan verandert de achtergrond naar het valscherm. Als hij dan helemaal beneden is met vallen, dan krijg je signaal nieuwe wereld. En verandert de achtergrond hiernaar. We gaan hem eens even helemaal uittesten hoor. Nu zie je gelijk, omdat het mannetje ongeveer halverwege was met vallen, staat hij nu op deze houding. En dan blijft hij dus voor altijd op staan. Dat is natuurlijk niet handig. Dus we gaan even in de sprite van het mannetje kijken. Gaan we eigenlijk zeggen, elke keer als het spel begint, moet hij gewoon weer rechtop staan natuurlijk. Ja, dat is logisch. Als een spel begint, je begint natuurlijk niet met een mannetje op zijn kant. Dus dan gaan we zeggen, richt naar 90 graden. Moet ik even kijken of dat klopt. Ja, naar rechts kijken is goed, denk ik. Ja, zo. Dus elk spel begint gewoon weer zo. Anders dan zweeft hij door de wereld heen. Ja, je ziet direct wat je verkeerd hebt gedaan. Dus dat scheelt. Ja, dan kunnen we meteen fixen inderdaad. Ja. Cadeautje, heel erg. Ons buurman heeft intussen echt al 100 gieters aan ons gegeven. dit gesprek hebben we heel vaak gehad. Ja, die buurman is helemaal gek van ons. Zo. Ja, raam in. Even kijken hoe ver we ook alweer waren. Gat. Hey. Ja. Oké. Okay. Dus nu zitten we hier. Maar we willen eigenlijk, dus als hij beneden is bij het volk zijn, moet hij weer hier bovenaan beginnen. Dan lijkt het alsof je dus helemaal er doorheen valt. Dus hij begint dan weer... Hier of zo met vallen. Ga naar... Dat is eigenlijk weer dezelfde als... Klopt dat wat ik zeg? Ja, prima. Deze. Nieuwe wereld. Dan begint hij weer bovenaan. En dan gaat hij gewoon nog een keer... moet hij gewoon nog een keer zo'n herhaalblokje hebben. Dat hij weer van boven helemaal tot hier valt. Dus misschien wel weer 60... Oh. Help. Weer 60 keer. Verander hij met... Min 5. En min 5 is dus gewoon naar beneden. Als ik plus 5 doe, gaat hij elke keer omhoog. Als ik min 5 doe, gaat hij elke keer naar beneden. Oh ja. En draai 15 graden. Heel even testen. Ja. Oh. Even wachten, we beginnen even met de flat kamer. Moet ik de achtergrond even goed zetten. Om het even goed te kunnen testen. En het gat willen we hebben. Zo. Even kijken hoor. Daar gaat hij. En daar gaat hij. Oh, zo. Hey. Oh, hij valt wel echt perfect rechtop, zie je? Ja. We willen eigenlijk dat hij even zo op de grond valt. Dus we doen even 58 keer of zo. Dat hij net een beetje gedraaid zit. Ja, inderdaad. En ook vooral dit allemaal opzoeken in het project wat we delen. Ja, want het is een hele labcode is dit, hè? Wij hebben dit toevallig nodig voor onze val. En je kan het gewoon van ons overnemen natuurlijk. Ja. Maar het is niet altijd nodig om het helemaal na te maken. Je kan het even inzien in ons project. Ja, inderdaad. En dan zeggen we... Daarna moet hij gewoon weer rechtop staan. Dus dan moet hij weer, wat we helemaal in het begin ook hadden gaan, richt naar 90 graden. Misschien helemaal in het beginscherm deden we ook. Aan het einde moet hij gewoon weer rechtop staan. En we hadden nog als extraatje, hebben we nog een aparte tekening van het poppetje gemaakt. Die hij moet hebben als hij valt. Hier is een hele gekke tekening gemaakt. Dus dit moet hem eigenlijk worden. Tijdens het vallen moet hij deze sprite hebben. Dat is eigenlijk het enige. Dus we gaan zeggen, eigenlijk moeten we hier ergens tussen proppen eigenlijk. Hè?
Wanneer ik signaal vallen ontvang, moet hij eigenlijk gewoon in die andere sprite veranderen. Verander uiterlijk naar vals sprite. En als hij helemaal klaar is met vallen, moet hij weer veranderen naar mannetje met zijn jas aan. En dat doe ik naar een korte wachttijd nog tussen van een halve seconde of zo. Ja, kun je ook doen dat hij 1 seconde ligt of zo? Ja, dat hij best wel lang ligt, zeg maar. Ik vind het wel leuk hoor, zo. Als hij lang ligt. Ja. Even kijken. Dat is wel grappig. Ja. Dan blijft hij even liggen. Dan kun je hem nog even zien in zijn... maar dat hij met stomheid verslaat. Ja, waar ben ik nou weer beland? Ja. En dan zit hij in één keer hier. Ik ga hem even helemaal vanaf het begin doen. Ja. Jas aan, naar buiten. We kunnen intussen heel het spel doorheen racen. Omdat we precies weten wat je moet doen. We kunnen gewoon speedrunnen inderdaad. Speedrun, ja. Zo. En ondertussen even een speedrun is als iemand het spel heel snel uitspeelt. Ja, al een wedstrijd eigenlijk bijna. Okay. De jeugd kent het beter dan wij, denk ik, op Twitch en op YouTube. Ja. Okay, we zijn in het huis. Wie zitten we dan? Daar gaan we. Daar gaat hij. Oh, wow, dus hij valt echt door een apart scherm met die sterren inderdaad in. En dan komt hij hier uit. Dat is wel heel cool. Ja, precies. En het is natuurlijk heel raar, want hij is nou weer, lijkt alsof hij ergens buiten zit. Nou, hè? Terwijl hij was in een huis. Hij gaat door een gat heen en nu zit hij gewoon weer buiten. Ja, er is iets heel geks gebeurd inderdaad. Wat hier gebeurd is eigenlijk, we wilden een beetje een lange valafstand. Hè, die Joep net heeft gemaakt. Ja. Dat je ook echt het gevoel krijgt van, oh, ik val van een hele grote hoogte, hè. Ja. En ik kan dus ook niet meer terug. Dit is dus echt een drempel die je overgaat, waardoor je niet meer terug kan. Dat is eigenlijk natuurlijk, speltechnisch is dat een leuke excuus dat je nu wel verder moet gaan inderdaad. Net als die raam waar je niet meer doorkomt. Ja. Maar het is ook qua verhaal is het natuurlijk een aanzet van, ik kom nu in een andere wereld terecht. Hè? Alles is helemaal donker. De lijnen zijn wit, waar het eerst ook andersom was. Hè? Eerst hadden we een beetje witte achtergronden met zwarte lijnen. Mm-hmm. En dit lijkt wel een soort andere magische wereld waarin het omgedraaid is. Ja. En dus dat geeft ook qua tekeningen het gevoel dat het een andere wereld is. Je kunt niet zomaar terug. Die zit dus met een probleem. En bij storytelling of verhalenvertellingen, daar heet dat ook wel eens de inciting incident. Ja. Dus dat is eigenlijk een incident wat gebeurt in het verhaal, waardoor de hoofdrolspeler niet zomaar terug kan. En dit komt in heel veel films en boeken en games komt het voor, dat kun je ook zien. En bijvoorbeeld een voorbeeldje waar ik aan moet denken is Star Wars. Dat is wel leuk om te vertellen, want er is een meneer geweest die hier heel veel boeken over heeft geschreven. Hè? Die heeft echt de theorie bedacht van, okay, dit is een beetje waar elk verhaal... Elk verhaal heeft dan dezelfde stappen eigenlijk, hè? Ja, ja, al diezelfde stappen. En die meneer heet Joseph Campbell. Dat is wel leuk, want hij heeft weer lesgegeven aan de regisseur van Star Wars, George Lucas. Oh. Of de bedenker van Star Wars. Dus, ja. Dat is ook, dus die heeft echt daarnaar gekeken, ja. Ja, het is wel logisch dat die hele structuur met al die stappen ook heel duidelijk in Star Wars zit. En die inciting incident? Ja, de inciting incident is één van die stappen. Het houdt dus in dat de hoofdrolspeler eigenlijk gedwongen wordt om het verhaal in te gaan en de missie aan te gaan en hij kan niet meer terug. Oh ja. En bij Star Wars is dat heel duidelijk te zien. Als je bijvoorbeeld de eerste Star Wars film hebt, heb je Luke Skywalker, onze held. Mm-hmm. En hij krijgt eigenlijk via een wijze oude man al het een en ander te horen van wat er gaande is in de wereld om hem heen. Ja. Maar hij heeft nog niet zo heel veel interesse. Hij durft misschien niet goed, hij heeft twijfels. Dus hij gelooft het wel allemaal. Maar dan op een gegeven moment komt het gevaar op hem af, hè, die stormtroopers. En die gaan ook, omdat hij die robots heeft, als je Star Wars hebt gezien, weet je dit. Ja. Dan worden eigenlijk zijn ouders komen om het leven door diezelfde stormtroopers en het kwaad. Oh ja, zeg maar. Of zijn oom en tante of zo, ja. Ja. Oh ja, maar waar die woont inderdaad. Hij is natuurlijk geadopteerd. Om een lang verhaal kort te maken. Ja, ja, ja. Ja, inderdaad, zijn ouders of zijn oom en tante. Dat moment, daar wordt hij eigenlijk, daar kan hij niet meer terug. Hij heeft geen huis meer. Het hele huis is afgebrand en hij moet wel de missie aangaan in Star Wars. Oh ja. En dat is iets wat, als je lekker in een film zit, valt het bijna niet op. Oh, Harry Potter heeft het ook inderdaad. Dan is hij... Jij kent Harry Potter weer wat beter. Ja, dan zit hij volgens mij op zo'n soort eilandje of zo. Op een gegeven moment zijn ze echt naar zo'n eilandje gevlucht. Helemaal in het begin van de eerste film. Ja. En dan komt op een gegeven moment, dan weet hij nog niet dat hij een tovenaar is. En dan komt Hagrid eraan, die reus, halve reus.
En die gaat dan, die vertelt hem dan dat hij een tovenaar is. En dan, heeft, dan moet hij wel naar Zwijnstein toe. En dan moet hij wel zijn tovenaarsleven aangaan. Want dan is er geen weg meer terug, zeg maar. En dat is een beetje hetzelfde, inderdaad. De nood moet hoog zijn, zeg maar. Dus vaak is er een gebeurtenis waardoor je niet meer terug kan. Dus je hele huis is er niet meer, zoals in Star Wars eigenlijk. En dan ga je maar gewoon het avontuur helemaal aan, zeg maar. En bij ons spel hebben we inderdaad, we zijn zo ver naar beneden gevallen dat het lijkt alsof we in een andere wereld zitten. En we kunnen ook niet meer terug, inderdaad, hè? Ja, inderdaad. Van, we zijn nu hier terechtgekomen. En je kunt inderdaad niet terug, we gaan verder. Dus, maar we hebben nog wel onze gieter. Ja, klopt. Dat was wel even, ik was net aan het nadenken ook van, moeten we die nou wel hebben of niet hebben? Ik denk het wel, want die heeft hij gekregen van die buurman. In het begin lijkt dat gewoon een beetje een grappig voorwerp of zo. Maar je kan natuurlijk wel doen, die heeft hij nog steeds vast van de oude wereld of zo. Die gieter heeft hij meegenomen. Ja. En daar kan hij misschien allemaal dingen mee doen hier, wat we nu nog niet weten. Maar... Inderdaad, dat lijkt me goed. Het is logisch dat hij hem bij zich heeft, denk ik. Ja. En het kan ook wel leuk zijn van dat mensen in deze wereld gaan reageren van... Oh, je bent een persoon uit een andere wereld. Hè? Ja, precies. Hoe kom je aan die gieter? Ja. En je hebt een magisch voorwerp uit een andere wereld, weet je. Ja. Dus dat is misschien wel leuk, want voor ons ziet deze wereld er heel gek uit. Maar voor de mensen in deze wereld zien wij er weer gek uit. Dus dat kan misschien een leuk contrast zijn. Ik had ook nog een... Zou ik die laatste sprite nog erin zetten? Ja, en dan gaan we... Kijk. Dan is het een beetje compleet. Want, de inwoners van deze wereld. Ja. Dus het is een soort gespiegelde versie van de normale wereld. Hè, wat eerst wit is nu zwart en andersom. En dit is eigenlijk, dit poppetje is, ja, dit is ook een beetje eng, hè, van hij kijkt een beetje met een lege staart. En het is eigenlijk de speler in het begin van het spel toen hij zijn jas nog niet aan had. Dit is de omgekeerde versie van de speler, ja. Ja, als een soort dubbelganger of een soort schaduwversie of spiegelbeeld. Wat we daarmee moeten doen, moeten we nog even kijken of misschien hebben andere mensen wel coole ideeën. Ja, want we gaan, natuurlijk ongeveer, het verhaal stopt eigenlijk een beetje hier nu. Ja. Echt de ultieme cliffhanger, hij is door de grond gevallen. We zitten nou in een andere wereld vast. Hier komt hij iemand tegen, die hem misschien iets gaat vertellen of iets, wie weet wat daarmee gaat gebeuren. Zullen we het een beetje afronden of niet? Ja, we hebben denk ik best wel veel gedaan, hè? Ja, we hebben best wel veel laten zien. En we willen eigenlijk, willen we Scratch inderdaad hier een beetje een soort... pauze meenemen. En dan kunnen we het hier ook een beetje weer laten liggen. Stel dat de mensen nog coole ideeën hebben. Dan hebben die nog de tijd, hebben jullie nog de tijd om dat te laten weten aan ons. En dan kunnen wij daar misschien weer nieuwe dingen mee doen. Maar we willen eigenlijk Scratch nu even pauzeren. Op het spannendste punt eigenlijk even stoppen. En dan vanaf volgende week met iets anders aan de slag gaan. Met een ander computerprogramma. Hmm. Is het handig om dat alvast te vertellen? Denk het wel, hè? Ja, zeg maar. Toch, ja. Volgende keer willen we Mega Man Maker gaan doen. Misschien kennen sommigen dat al. Dat is eigenlijk een computerprogramma. Het lijkt een beetje op Mario Maker. Wat jullie misschien kennen van de Switch of van de Wii U. Dus daar kun je je eigen Mario levels in maken. En met Mega Man Maker kun je je eigen Mega Man levels maken. En misschien kennen jullie Mega Man wel. Het is zo'n blauw mannetje. Met zo'n soort half robot mannetje. Hij zit ook in Super Smash Bros. Misschien kennen sommige mensen dat wel. Ja, een heel leuk spel. En je kan eigenlijk je eigen Mega Man levels maken. En die levels lijken ook een beetje op Mario. Dus je hebt altijd... Ja. Je bent gewoon een mannetje en je kan van links naar rechts lopen. En je kan overal platformen neerzetten. Of stekels. Of eindbazen. Of slechterikken. Je kan eigenlijk heel veel verschillende dingen ermee doen. En daar wil ik eigenlijk... Volgende keer willen we eigenlijk daarmee aan de slag gaan met jullie. We willen eigenlijk onze eigen Mega Man makers... onze eigen Mega Man levels gaan maken... Misschien dat jullie ook je eigen Mega Man levels kunnen maken. En dan willen we die eigenlijk allemaal gaan uittesten. Dan gaan we die levels allemaal spelen tijdens de uitzending. En dan gaan we dat een paar afleveringen doen. En daarna kijken we even misschien weer terug naar Scratch of weer iets anders gaan doen. Of als jullie ideeën hebben, zijn die ook hartstikke welkom natuurlijk. Ja, het lijkt me inderdaad super leuk om zelf levels te maken eerst en dan te spelen. Dat is best wel een uitdaging, denk ik. Dus, ja, kan heel moeilijk zijn. Grappige video's opleveren weer. Ja. We gaan hier vast nog wel mee verder inderdaad. Ik hoop dat het voor nu even wat duidelijker is geworden wat je dus met verhaal en met het plot kan doen van je spel, zeg maar. Ja. En ik hoop ook, zeg maar, hier heb ik dat proberen duidelijk visueel te maken. Hè? Van, het zijn twee verschillende werelden, ook verschillende bewoners die in zo'n wereld zitten. Mm-hmm. Dus de ene is gekleurd, de ander niet. En het geeft je natuurlijk nu, op het punt waar we nu even stoppen...
geeft het de speler meteen een doel. En wat ik nog wou zeggen is van dat doel is dus het misschien wel het belangrijkste van. Je moet het soort van idee hebben van, er moet altijd een doel zijn. En nu kan het doel zijn bijvoorbeeld dat het donkere poppetje zegt van, hey, jij hoort hier niet thuis, weet je al, ik ga je helpen om weer thuis te komen. Ja, je moet natuurlijk weer terug thuis zien te komen. Ja, ja. Dus dat, zeg maar, dat is een van de simpelste doelen. Maar je wordt gewoon in een andere wereld gegooid. Hè? Denk aan Alice in Wonderland of The Wizard of Oz of zo. En hoe kom je dan weer terug? Weet je wel, dat kan een hele leuke aanzet voor een doel zijn. Dat is ook heel duidelijk van, ik wil weer terug naar huis. Ja. Ik heb heimwee, dus hoe doe je dat? Ja, precies. Dus dat leek me even goed om nog even... Een hele goeie. Nou, dat is eigenlijk de reden dat je hier ingestort bent. Hè? Zodat we wat te doen hebben, namelijk weer eruit komen. Anders verliezen we ons dadelijk helemaal in, in alle details en zo. Ja, maar, inderdaad. Ja. Dus dat is een goede noot om dit mee te eindigen, denk ik. Leuk dat jullie weer allemaal gekeken hebben. Als jullie vragen of opmerkingen hebben, laat het vooral gewoon weten. De comments staan, als het goed is, gewoon helemaal aan. En die bekijken wij ook. Als jullie coole ideeën voor ons hebben, laat het ook weten. En dan zien we jullie volgende week weer voor weer een nieuwe aflevering.